De geluidswal tussen de A73 en de Wieroossingel is de afgelopen maanden omgetoverd tot een waar kunstwerk. Vrijdagmiddag werd het gepresenteerd aan het publiek. En dus is hier het werk van een team kunstenaars die 3-4 maanden lang jaar gewerkt hebben. En daar zijn we verschrikkelijk trots op. En volgens mij gemeen ook. Vandaag hebben we dan de officiële onthulling. Alleen, ja, normaal gesproken bij een onthulling is er een soort van verrassingseffect. Dat is er vandaag niet, omdat natuurlijk, we werken in de openbare ruimte en iedereen heeft natuurlijk al alles kunnen zien. Maar nou ja, de resultaten en de reacties die we kregen zijn fantastisch, ze zijn super positief. Dit project is er gekomen omdat Bob de vraag kreeg van de gemeente Remuyn om Bob van Wel.com om een moerschildering te maken op deze locatie. En Bob kent ons weer, zo zijn we samen in contact gekomen en hebben we een voorstel gedaan om dit op die manier in te gaan vullen. En dat is uiteindelijk na een beetje overleg toch wel van de grond gekomen. We hebben natuurlijk, zoals het is, de meest belangrijke elementen volgens ons en volgens de bewoners van Remuyn vertaald naar de moer. Het moet een moer zijn die van de stad is en niet van ons. We wonen hier niet, ik niet meer. Maar het is natuurlijk belangrijk dat ze iets maakt wat hoe in de stad zich herkent en hoe de stad trots op is. Dat is voor ons leading in het bepalen van die thematiek. En voor hebben we in een eerste buurtoverleg hebben we gevraagd wat zijn thema's die hier spelen. En dus dit soort dingen terugkomen natuurlijk. Water, watersport, architectuur van Remuyn, belangrijke personen. Kuipers hebben we natuurlijk verwerkt in de moerschildering. Ja, dat zijn hele belangrijke dingen die terugkomen, die ook natuurlijk uit de stad komen, letterlijk en figuurlijk. Dat is voor ons heel belangrijk om daar iets mee te doen. Maar eens kijken, dat is toch ongelooflijk wat hier gepresteerd is. Hè? En dan een samenwerking met de buurt, met scholieren, met het museum, met Wel.com. Ik had een klas niet te vergeten. En een project waar vooral heel veel jongeren aan hebben metgewerkt. En dit toont wel aan hoe jongeren in staat zijn. Hè? Die maken ook samen met ons de stad geweldig. Prachtig project. Dus is het elke dag als hij dus werkt. Ik bedoel, we hebben wel geteld 2468 keer het duinkom gehad en 782 keer de tuter gescheurd. Dus dat wordt wel een teken dat we goed bezig worden. Dat is leuk om te merken.